Ik zag jullie binnenkomen en ik zag toevallig in de hoogbouw, daar heb ik ook opnames van gemaakt. Toen dacht ik, lopen die gasten nou zonder zo'n veiligheidsding over die stijgers te bouwen? Doen jullie dat wel eens zonder? Nou, we hebben niet stijgen gebouwd, maar we lopen wel eens zonder veiligheid. Maar goed, ja soms kun je niet anders. Dan moet je aan een bepaalde plek doen, dan maak je je daar vast. Ja. En geen angst? Nee, maar je weet gewoon zeker dat als je eraf afpleunt, is het gewoon voorbij. Het is gewoon afgelopen. Ja, ja. Het is gewoon klaar. Het is gewoon een... heb je daar een stoer gevoel bij? Of? Nee. Ik moet er gewoon werk. Nee, je moet het doen. Ik moet, als ik daar niet heen ga, dan krijg je geld. Ja, dat is weinig keuze, ja. Ja, ja. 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 En doe je dat werk al lang? Ik doe het niet zo lang. Nee? Nee, ik doe het nou 3 maanden. Ja, ja. Heb ik 30 jaar. Ja. Dus jij leert van hem? Ja, dat niet veel, wel. Maar... Ja, hij is een goede jongen. Ja? Heb je wel eens enge dingen meegemaakt? Genoeg. Ja? Ook collega's die er niet meer zijn misschien? Nee. Dat nee, niet? Nee. En, we passen goed op elkaar. Wel eens dat het juist misgaat vanwege de veiligheid. Ja. Oh. Vanwege de kabel die aan je rug draait. Oh ja. Dat is wel eens gevaarlijk. Ja. Moet je voorstellen, als je een kabel van 25 meter aan je rug hebt. Ja. En je loopt langs het dak en dan denk je, kiep eraf ook 25 meter naar beneden. Hè? Dan ben je net de klepel van een klap. Ja. Dan word je niet knapper van, hè? Nee. Heb je wel eens een slinger meegemaakt? Niet zo lang. Het hoogste waar ik vanaf gevallen ben was 1,09 meter. Ja? Zo. En? Maar toen brak mijn ladder. Zo. Oh. Ja, ja. Dat wilde als gebeuren. Maar ik had niks. Nee. Geen letsel of zo. Nou, mooi. Een paar blauwe plekken. Zo. En een dode mail, maar ik was met schiethamer bezig, schoten in de lucht. Zo. Ja. Ja, per ongeluk. Maar ik zou de bovenste deur wel zo vastmaken. Ja. En toen knap mijn touw van de ladder geknapt. Dus zo naar beneden. Ja. Ja. Zo. Dat kun je wel eens hebben.